Nou, gisteren was ik bij de Beethoven, hadden ze alles alweer leeggehaald, alle putten. Vond ik er toch nog twee, maar de dag ervoor was ik ook ergens geweest, was ook alles alweer leeggehaald. Dus ik loop een beetje achter de feiten aan, of fiets achter de feiten aan. Maar ja, ik denk ik heb nog een paar uurtjes, ik heb niks te doen. Ik denk, weet je wat, ik ga toch nog eventjes kijken in de buurt, in de puntjes, of dat er ergens een dier in nood zit. Nou, je raadt het gewoon niet. Vind ik me toch een mooie kikker. Zie je? Hij is wel een beetje vies. Zie je dat? Hij is een hele vieze put. Ja, jongen, kom maar. Ja, rustig, rustig, rustig. Oh, rustig. Ik kan eerst even wachten. Oh, hij heeft gezien. Hier, jongen, ik wil even laten zien hoe mooi hij was. Kijk dat hij de goede kant op springt. Oh, hij gaat de verkeerde kant op. Jongen, hier is de vijver. Nou, hopelijk kan ik hem iets spijs laten sturen. Ja. Kijk, gaan we even zitten. Kijk, zie je dat die anderen blijven gewoon zitten. Hup. Kijk, dan gaat hij erachter zitten. Oh, nou heeft hij door. Hup. Dan zit hij erachter. Leuk, hè? Nou, hij is in ieder geval weer uit. Oh, hij gaat de verkeerde kant op. Maar hij moet eerst weer het water in springen. Hier, jongen. Hup, je moet de andere kant op. Zie je dat ze niet echt bang voor je zijn als je ze gered hebt? Als je nou één keer even in het water, want je zat in een hele vieze put. Kom, hup, andere kant op. Hup, jongen, kom maar, hup, moet die andere kant op. Zie je dat hij niks doet? En die je weet, als je hem redt, ja, nou, dan heb je hem gered. Ik heb ook een keer een schaap gered. Die lag op zijn rug. Dat had ik gezien vanuit de trein. Toen ben ik teruggegaan, toen heb ik hem rechtop gezet. Wist je dat het schaap... Een soort dankbaarheidsdansje deed of zo. Heel statisch liep hij zo heel. Zo van hup, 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 hup. Keek hij hem nog helemaal zo aan van oh, dankjewel. Dus dieren die zijn echt dankbaar als je ze redt. Zie je zijn neusgaatje heen en weer gaan? Jongen, je moet in het water toe, ja? Goed zo. Heb je kunnen. Bijna. Ik moet even een beetje laten. Hier jongen, moet je wat een mooi watertje voor jou gemaakt hebben. Kom op jongen, hup. Naar de waterkant. Ja, ik kan zo ook niet geloven. Hij zegt, net zat ik nog in zo'n vieze put. Uitzichtloze situatie en nu, kijk eens. Oh. Leuk hè? Ja, ik vind kikkertjes altijd zo leuk. Nou, de meeste kikkertjes die ik hier loslaat, die gaan weer weg. Maar sommige blijven ook. Leuk hè? Oh. Nou, dan duik ik weer in de bosjes. Had eigenlijk het water in gemoeten. Maar vertrouwt het niet. Nou, die redt het wel. Maar die redt het wel. Oh, twink, twink, twink. Hier. Die groene, dat zijn van die brulkikkertjes. Die zijn net iets minder bang dan die andere kikkertjes. Leuk hè? Ja, mooie bloemetjes. Ah, ja, laten we zitten. Life is beautiful. Leuk hè? Oh, daar gaat die. Daar kwam ik iets te dichtbij. Leuk hè? Er zit ook een hele dikke in, maar die is er even niet. Doe het ook niet.